ben wel eens in een Ronald McDonald Hoes geweest. Ja, in Maastricht is dat. Ja, dat is precies waar ik ook geweest ben. Ik moet zeggen, ik vind het fantastisch dat zoiets bestaat. Ja, daar zit ik ook al 20 jaar. Wauw. En wat doet je door precies? Als het kapot is, repareren, bestellingen. Voor die leuk moeten kunnen drinken, ja, koffie drinken, limonade, noem maar op, dan automaten vullen. Ja. En daar hou ik me bezig. Krijg je dan wel eens wat mee ook van de ouders van zieke kindjes die dat mag niet, dat is nu allemaal een beetje privé. Hè. Oh zo. Vroeger kostte het met je leukjes gaat kalf erover. Maar dat ken ik niet. Vind je dat jammer? Ja, ik vond het in eerste instantie wel jammer. Ja. De leukjes worden toch gewiet. Maar ja, wegens privacy mocht dat niet. En dan zijn er nog bij de gehandicapten in Maastricht, SGL. Daar zit ik ook al 22 jaar geloof ik. En wat doet je door? Dan met die leukjes die wat eens kinderen helpen met een vogelhuisje maken, kinderkeerstal, een standje wat ze willen maken, een tafeltje. En dan maak ik het voorbeeld ervan. En dan kunnen die leukjes op gemaakt dat inplakken. Of kleuren. Mooi. Zullen we nog even naar boete gaan? Of zien hier nog meer leuke dingen die we kennen? Nee. Ja, je kunt nog een beetje reclame maken voor de vereniging, hè? Ja, ja. En dat volgend jaar weer stoppen ze wel, ja. Volgend jaar, hey. Hoe kunnen we dat zien? Kijk, de volgende week is de bank weg geweest, hebben we 371 euro aan je gebracht. Ja, dat wordt zich gegund, hè? Ja, maar dat is toch leuk? Dat bestond van 90 jaar. Volgend jaar. En dan hebben ze dat verhees. De dag moesten ze natuurlijk ook gewonnen. En dan is het gemaakt toen. Niveau is de bedoeling dat dat gepland is. En de relatie is 2026 moet er klaar zijn en 10 oktober is de opening. Dus we hebben wel wat te doen. Ja, er kan veel gebeuren in een jaar, Ja, maar ja. er moet ook veel gebeuren in een jaar. Stiet ergens een schets van het nieuwe gebouw erin toevallig? Ja, nee, dat Ontwerpje? heb ik niet. Nee. Dat heb ik niet. Maar de Kump heb ik wel eens gezien. Maar die tekeningen had de voorzitter en zo. Maar het is wel leuk, die clubactie, want dan betekent dat mensen dit gaat gunnen. Nou ja, dat is niet de eerste keer dat we dat weer gekregen hebben. Maar dat is een paar keer al geweest. Ik ben al in de jungle geweest, hè? In de jungle geweest. In de jungle, daar zitten die uitjes. Die konden er kaart en een koffie drinken. In de jungle. Ja. En ze moeten er even maken, hè. Ja, dat was echt een leuke uitzending toen. En wie was in dat geval de jubilaris? Weet je dat? Met geen vas. Ja, ze zijn er een ganse hoop geweest. Ik heb toen een medaille gekregen. En de voorzitter, die was juist de stemmen daarna nog op. Zo. En ja, die zijn er ook allemaal gestorven, hè. Van onze leeftijd. Is toch wel immers de hulslum is geweest en nog even voor de mensen die dat eventueel niet zo... Maar dat is niet, moest ik ze afsluiten. Die uitjes die gewoon toch net naar binnen gaan pakken. Die zien wat te vertrouwen. Ja, kijk, die hebben de kast gekocht. Voor de af te sluiten. Ik zei, laat dat ding open. Ja, een beetje vertrouwen in de medemens moet er toch zien, of niet? Ja. Wat heb ik hier trouwens, want je ziet handig, je doet klusjes, ook bij het Ronald McDonald Hoes. Ja. Heb je ook iets met de hand gedaan in nog werkende leven? In mijn leven heb ik in de school gezeten, gaaf huin. Stond je voor de klas? Ja. Echt hoor? Ja. Dat was wel eens gedaan, dus daar komt het jaar natuurlijk. Die kinderen tegen alles haast gewoon over vertellen over dat ding. Oh, dat is de meneer die de klemwand heeft. Ja. Dus, Maar word je gewoon onderwijzer in basis? ja, in de gaafhuining geleden heb ik gezeten. 15 jaar en daarna ben ik met pensioen gegaan. Maar je had dus niet kinderen van school in de scouting ook nog? Nee. Wel een lastige kinderen dan. Maar met veel plezier gedaan? Veel plezier. Voor de klas? Ik was eerder dag op die toon en ik maakte alles klaar van de vuren. Wie altijd. En dan kostte die jonge strijd beginnen of meisjes. Wat voor leraar word je? Wat voor onderwijzer word je?
Rustig jong, Ja? rustig. En als de kinderen die kosten halen, die stiekem met. Dat is zo. Ja? Ja, ja. Dat kost vroeger nog. Dus eigenlijk is, hebben kinderen altijd een belangrijke rol gespeeld in het leven. Bij mij wel altijd. Ja, ik vond dat altijd prachtig met de kinderen spelen. Oké, ja, hè. Het gaat doen wat ze leuk vonden. Ja. En gaat maken wat ze leuk vonden. Ja, je zei het net al van ze hadden dich jong, hè? Ja, lang jongen. Moest nog een paar jaar met, hè. Nou ja, je ziet pas 73, hè? Ja, pas 73. Goeiedag. Dat zien de mannen van de klimrank. Ja, te gek. Dat kan niet iedere scouting zeggen dat ze zo'n serieuze klimwand hebben. Hobby, hè? Hobby, ja. Hobby, zeggen ze. Hobby. Ja, chique hobby. Hier zit van? Van de krant. Van? Ja, dat We zien van L1. L1, Programma onderweg. En we reden hier langs. En we zogen hier meneer bezig met het ontmantelen van de oudbouw. Ja, En hier kunnen we fantastisch 9 gebouw te staan straks. straks ja. Ja. Er moet nog veel voor gebeuren. Ja, wat zoek ik in de gauwigheid? 10 oktober moet het... Ja. Als alles klopt volgens de planning, moeten we 10 oktober nog even Beginnen, ja. beginnen. Maar dan hebben ze een... het is een beetje een crossover tussen een klimwand en een boomhut. Ja, nu wel ja. Maar in principe is het goed in een vrijstaande klimwand. En dit is bestand tegen elk weertype. Als het nu goed vastgemaakt aan de container wat erachter staat. Dus omvallen kinderen nu niet. Ja. Maar als ze hem vrij opzet, Altijd boete liet stonden is natuurlijk nergens goed voor het weer. die hebben in principe weer afgebroken. en ik word er goed weer opgeslagen. Ja. Het is geen permanente installatie. Zit je allebei bij de scouting al? Ja, dat dat zie zien je we allemaal. de Ja? leiding is er. Ja. Ja, dik is een uniform, hè? Ja. Ik heb mijn jas aangedaan vanmorgen, ja. Ja. Ook al veel. En die- Gewoon de auto liggen, de jas. Oké. Dik bij Siebe. Ik ben Siebe, ja. Ja. Ja, het staat er goed op. Dat kriegen ze... Waar is dat van u? Ja, met klussen is dat nou onhandig, Moet hè? nog werken, hè? Ah ja. Ja, maar hij werkt niet zo heel, hè. Dus heet er de jas aan Nee, als je dat is toch niet vettig, de jas. Hey, maar deze meneer zit bijna 60 jaar bij de scouting. Dat is... Stel hoe lang zit zich erbij? Van 2007. Ja, dat wel al, maar officieel van 2007. Dan huurt ze ook al bijna bij het meubilaire hier. Ja. En die? Ook ongeveer in 2006. Dus ook al bijna 20 jaar volgend jaar. Was dat voor ook vanzelfsprekend dat je uiteindelijk ook richting leiding zoiets gewoon? Ja, Loeren en vereniging kennen niet. Als iedereen ermee stopt, als ze de laatste groep gehad hebt, dan kan een vereniging niet doorblijven gewoon. Ja. En er zal altijd wel een beetje een druk voelen van ja, Loer, daar zijn verantwoordelijkheden, die moeten opgepakt worden. En dat is zelf niet de keuze van ja, pak ze die op of daar ze het niet, zeg maar. Ja. Nou ja, het is ook, kijk, het is op een gegeven moment met een groep, we beginnen een beetje aan de 18-plus groep. En dan is er met hem, met zijn broer, met mijn broer erbij, met nog een paar. En er zitten ze al 20 jaar bij elkaar in de groep, bij wijze van. Ja. En dus op toch wel in een band, ja, gisteren dan stoppen, ja, dan is het, sommigen zeggen van, ja, voorzien is sowieso nog wel eens. Maar dat verwatert toch, terwijl als leiding, voor 3 groepen in de groepsavond, en na de groepsavond dan holen we, of we bestellen een pizza of een tuut chips, en dan spullen we nog het spelkjes, of voor gewoon, hij gaat klussen, gaat doen. Ja. En dus toen heel ze ook die groep bij en gewoon, ja, tot ze, dat hebben ze een binding onder elkaar. Dat is ook heel belangrijk, tot ze dat, ja, als ze dat creëert, zeg maar, en dat is dan ook een taak als leiding voor nu de 16 tot 18-jarigen. Voor die binding te creëren, tot ze eigenlijk tot die groep zich het heet, voor willen niet meer ermee stoppen. Ja. En tot ze op een gegeven moment niet meer door kunnen als jeugdlid, maar wel doorgaan als leiding, zeg maar, Ja. of als bestuurslid Ja. of als kaderlid. Ja. En ondanks dat de normale leeftijd boer op zich gewoon studeren tot het door elkaar valt. Ik vind het vooral belangrijk dat je dat oppakt. En dat ze die verantwoordelijkheid veult. En dat ze er iets mee thuis. Want ja, hij wordt gespeeld zoals spelen bedoeld is. Hè? Je mag ze de hand vettig maken. In principe wel, ja. Ja. We zien met 4 weken terug nog weekend weg geweest met deze groep. Het winterinstallatie weekend. En ja, het loopt gewoon 20 kilometer en dan slept ze in de tent. Het is gewoon prima boet te zien. Ja.
niet veel andere plekken moesten dat zo gaan doen. Ja, een voetbalgroep die misschien een keer in het jaar... En ik heb jou misschien een kamp weet, maar het is ook... Iedereen kan zichzelf zien, hè. Dat is het belang, de kracht. Ja. Je geeft leiding, ik zeg ook altijd, ik heb zelf ooit leiding gehad en die zagen allemaal problemen. En dan ging ze, zoals ze dit genoemd is, ja maar het is gevaarlijk, want dit en dat. Nee, dan moest je gewoon kijken welke risico's zien er. Wie kunnen we dat, en dan moest je niet meteen zeggen, nee dat gaat niet. Dan moest je kijken van, wie kunnen we dat mogelijk maken. Hoe moesten ze dat anders leren? Precies. Ja. En als zich dat met een veilige manier goed vastzet, gezekerd, we hebben ervoor een certificaat zeg maar. En dan in principe dan hebben ze een risico, moesten veel proberen af te trekken. Ploffen op voorhand te zeggen, ja dat gaat niet, want dit, want dat. En zo heel ze toch leuk. Zo kunnen ze lui prikkelen, zo kunnen ze lui dingen laten doen die ze normaal niet kunnen doen. Hun grenzen laten verleggen en lui met hoogtevrees bijvoorbeeld in dit geval. Daar leren ze het van. En dat zijn nog levenslessen voor de leden.